Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arki man, Luku man, nana Sasa Bhaijo Kromo we wato. En prenspari na tordisi, den jong wan na den tanti, alibi sawe set no na jidewe set en fuden set jidep jing. Dus we barodi aristuri baniko arki a nieuws op Sranan San E Psa. We barodi Noord-Gogo met Zuid, Oost-Gogo met West. Wie spedef mama Sranan? Kaka yesi, kijk Luku, jere. En mis don janga bara Ruth. Ja, maar Gambo, ja, volgens mij begin maar bak ook toe alle deze namen ori de diaspora, alle deze namen zijn dan atrasi, zijn Nederland, Duitsland, Dubai, overal we baden we ori en we accident hadden sturen, en we bangi ook Arki de tori wat idee, wat tak tori, omdat bepaalde man legt ze uit in het parlement en de mij taksani en uno ik kan bewijs. En zo was er Gambo. Asasande. Luku, isabi mi Luku taki ya wamandi garanti kultoso tok, dus DNA. Maar manati hogri moro struisvogel. Isabi toch? Want amate sute ede guin santi tu. Ja, ja. Isabi toch? Dus dat. Amai sute ede guin santi, tamai tak bebau. Tamai taki bausani. Want amai val a president constant aan. Omdat a president sami e verstaan en me kushide sani. Ja. Sami verstaan alla de fromu die de man beseti a president draaide terug en dan te broma man bere. Jim tori. Ja, want dan leg bepaalde zaken uit. En als dan mij leg uit om Arki boom, dan mij leg uit. Amanda grondzaken. Ja. Amanda om in 1000 of om in 100 grond. 30.000. Wallo heel veel. Amanda magie uit. En de amaitak exact amaitak amai geef aan arme mensen. Dat amaitak. Want mijn Arki, want teta kwansani, dan mi is don dat mijn Arki sayetaki. En if you look de tori sa unsabi, ik zeg Ja. dat Psa, Ja. dan is het helemaal anders. En zo was er gaan. Ja, want suma amaikari arme mensen. Ja. Ekar inserefi arme mensen. Sabaku project. Ja. Amaikari inseref arme mensen. Ja. Dat awang. Ja. Stalweide. Na arme mensen. Ja. Dus dat die. Karkom. Ja, boeversande. Maar, we tamai taki, dat was sorry, dat kan lisi, de Sasa na magie uit. En natuurlijk, Yusuf kan denken dat samen leg uit. Ik denk dat dat bouwen mij leg uit. Ik ga zo bouwen mij leg uit. Migramma bota kuterwals. Kuterwals aan mij leg uit. Of aan mij doe opzettelijk. Opzettelijk, want aan mij go van uit. Hoe ligt er naar man? Hoe leesi? Hoe na verstaan? Hoe gaskoro? En hoe gaskoro. Daarom kom ik de maluku. Maar voor zo met de maluku, met beetje waarschuw, maar er sampiere ja. A betri no guani keri servi, want a momenti doroni keri. A song opo dape no. Want a dapa sen sakato. Ja toch? En a botoro di da tapi ede. If you make a song ni keri opo moto manten dapa tapi ede. Ja. Hij smelt er alle hersen. Dat die. Dus chibrap chiso hersen di mazarga do jifi tak bonsani. I verstaan maar dat ko archi sa out tak jade bebouw. En je hebt gezien dat GBB binnen de kosten deze 4 jaar waarin wij zitten meer dan bijna 30.000 grondbeschikkingen heeft uitgegeven aan arme Surinamers. Begrijpen, niet aan de rijken die al hadden, maar mensen die nooit hadden. No so agra, mi maxi altes pa me si bang finger tap mi kaka. And me who want test ma who ala mala papa. We play siki DJ ma who ala
attack baka. Scoy 15, boy, you make him macre. I watra. Mevrouw, waar you want no. Ja, Zo. Ja. nou Arki. Hoe jere? Hoe jerke, jeren en hoe lazy, hoe si precies bij de grongo. En amani se leg uit, potisma de mangi grong. En dan onze reflex man kan lazy, want ik heb ze nog maar vergeet het toch. Dat Ja. gaat snel. Is dat toch? En zo ondenkbaar, hoe grosso. Maar jere ja zo brarut. Asane voor fermi. Isabi sende. Omes mane sukuf gama sararam sukul. Ja. Asan fu a commissie president, a presidentiële commissie die moest go Luku den tori. En isap tak masararam sukul, Ja. go met een camera ome anga dosu Ja. fu ome grond aanvragen daarbij. Miwa actie masara sampita den 30.000 de taki. Ja. E fa dapa poerden. Dan miwa actie du fu stalweide be dape. Du sabaku be dape. Karde trapresi. Alla de tron, BDB. Isabito. Ja. Dus in feite, meneer Sampi, uwan beji wan sani. Tak lukuno, te du sani. Te rigering praxeer Tamara. Omdat Tamara altijd kan achtervolgen. Ja, zeker. Je verstaan. Maar no me kunu we bari, want je nyame kunu nyang. Voorzichtig. Ja, want hier dan Ramsukul, meneer Ramsukul, bij dat televisie ook toe leg uit. Dat Ja. nog. Eén, naar algeheel directeur. Ja. Directeur. Maar uiteindelijk, die allemaal zit in tori, Ja. dat alle die stukken moest gaan naar minister. Ja, En via minister, dat zijn niet vast. Maar leg uit ook toe, bepaalde zijn niet vast. ja, Dus eens, want de mensen samen. De Ja. mensen allemaal kon dat bij compriatori. ja, In principe, maar een compriatori. Maar kon je een ministerie voor mij te go snel voor de door een minister. Maar volgens de door een minister, ja, schakel. Als schakel je hoort aan op eigenlijk. dan a masara sampi saba ina tor dat to. Maar sabi. Ama sabi na tor dat. Sabi de, benhalen die lappen. Oh, wacht, ama. Ja, benhalen die man lappen. Daarom ik tamanga assemblee ama siribi. Ja, maar weer toch. Ama weri waka waka. Ja, toch maar weer toch. Ama go luku de torving, ama go luku de chamuving. Ja, Isabi toch, hoe zit dit door dat die? Dat maar weer. En buitendien, dat man moet grondzaken. Dat man lukken door, zit die mati enzovoort. Dat weer. Dat daar allemaal go assemblee. Daar heeft hij ook een ander probleem. Dat man maar volging ook toe, want aan niveau heen. aan niveau heja ma ya. Maar maar volgen gaat door. Nee toch. Dus meneer Sampi wan beji, no nyame kunu nyam. En kan die no sap sam me kunu nyam. Maar me kunu nyam na te du onrecht. Ja. Ja, te du onrecht. Je schwaring, Ja. je dringen, je siribangeng, je wichangeng, nanga onrecht. De je complete awari domri. Dat vooral. De na de kot na putuela le mo voor furanga furu viri. God forbid, kabatuba. Dus dat die. Maar ja, kijk, eigenlijk, ik had ook heel die over Sampi, dus dat zei ik ook. Want een bepaalde zin, je lukt dat, kolip Sampi rustig. Ja. Dat wordt ook over Simons. Mevrouw Simons. Tante Jenny. Tante Jenny, leg uit, want als matroonvoorzitter toch? Ja, voor apartse Een paar bedrag. bedrag toch? Ja. Dat is maar leg uit dat je nou. Als maar, en op het scherm no one partij genoeg, no one. Wakti. Nee, I just want maka soep me on. Nee, Ben misdompo. ja, als maar, hier nou, als maar, dat is dat voorzitter, dat als maar predikant. Als maar kerkie toch? Oh, Ja, in de bezit. voorganger. Ja toch? Of pastor of sam. Alassani. Alasan. Alassani. Absabesko. Alassani. Want als maar leg uit no, wat dan ben je voorzitter toch? Ja. En die sabi sa dape, leg gaan vallen bij. Ja, want dan me bedoel tante Jenny sap sangai. Suma nak you. Want jere ja, fai kan kon, you an kon vrouw. De fai kan contact zo aan sani. 10 jaar lang ibe aba ambra. Wajarte wa assemblee voorzitter beteji feni chantak mina you baas. Isabito. Ja, is dat beter. Isabato. Ja, isabato. Na masara somo beta ka comedy da. Ja. Je verstaan. Ja, is dat beter. Maar uiteraard, tigo luka definitie van sani, na granlanti kurtosa da pewete meki. Ja. De man dat na wetgevende macht, sa de man mekelijk wet. Ja. A regering voeren uit. Helemaal. Je verstaan. Helemaal. En tante Jenny be dapelijk wetgevende macht. Die bescherm hoeveel van de lijn. Gevaarlijk.
I bescherm van trek. I bescherm I ex-voorzitter. Door de bank. Ja. I bescherm en suma bescherm moro. Hij beschermt alle de bank. Al de ganse En die para ook te beschermen. banka. Allemaal beschermen. Allemaal die nyamoni. I bescherm ding. Man, hier maar sarkamu binyo kuti mafo. Mas maar beda kerkito. No wada kerkito. Oh, ano beda church No. Da pa bede. O straat je bewaka. Abe waka Ja. Nemi sa pa bede. Eh. Abe defe centrale bank. Oh. Da beta kuno maya stabiliteit. Oh, dat ook. Da poroka port fu centrale bank. Je ziet dat me bedoel. Mek de mango teka money. Dat me bedoel dan beda kerkito. Nee, da no beda church. Nee. Maar no waga church. Ja kerkie en als man legt uit. Dat tekent maar de partijgenoot dat hier nog. Vanaf die day. Ja. Met dat keertje. Ja. Met een voorganger. Ja. Ja, met beetje jo allemaal. Want de foto zou ik, de chief-foto zou ik, chief-foto. Pe. Ja, dat is toch. Jere no. Ja, wan maatlen fe marchi fout. Maar let me nog aan weinig. De fout voor de. De lange toezie, aan weinig toezie, moro lange. Anga san fulant meter ya bif ko marchi de fout. Dus dat is toch. Maar jere jasa. Maar voorzichtig. Want dadelijk tante je no chador waar de explode kodio nu. Dat we tak de waarheid. Dus dat ook toe. Je verstaan. Dat ook toe. Want bisabi en sameta ka kachamba kurtum na torobi. Isabi mi defasani. Ja. Want me bedoel, I bescherm na schoolzorg. Ja, dat ook toe. Oefi van de leen die nyamamoni. Abdul die op een lati. Ja, bescherm dat ook toe. Van alleen plafond. Na 117 je bedoel. 117 ja. Oh. Alarmnummer. Ja. Na een noodnummer. Als je de man pota konder kon nood. Ja. Je verstaan. Dus, tante Jenny we beji. If je nog verstaan wordt voor Masarabong. Go lees baka. Ja. Isabi toch. Dat we beji. Ja. Je verstaan. En alle de mannen die sang doe de probleem. Je zorgt voor dat. Nee, mas matak, ik ga je niet meer beschermen. Dat is het. Oh, meer? Niet meer beschermen. Dus ze geeft toe dat ze het heeft gedaan. Maar dat is dat ook toe. Ja. Ik ga de feiten Nee, toch. me no be verstaan. Want dat woord, een woord en verander een senior. Dat is ook zo. Meer. Ja. Dus ik ben beschermd, denk. Natuurlijk. En ik ben nak stabiliteit panja. Dat vooral. Ja. En bepaalde zijn aan een beetje geschreven. Hebben bredi toch een beetje. Jere no mi grandma toch. Ja. Dat ook bij prida kan de wan focus wan tot taki toch. Maar mi Ja. grandma lobby. Ja. Dat de mi ma accepteren. Mi no jere. Ja. Dat was hij. Selectief. Ja. Selectief jere. Oké. En tante Jenny. Ja. Bij verstand is aan anders. Ja. Je verstaan. Maar als je hebt Maar if je nou beschermt, maar morgen dat toch je meka die ex-voorzitter Tron. Erevoorzitter. Ja. Rema Sandak. Maar je ziet ook toe toch, if je Luku, in een bestuurving. Ja. Toch? Zo corrupte links. Meneer. Awama da voorzitter en ex-voorzitter bij Yaji. Amandi bouwen ook wel de kasteel. Dat deed niet toe. Amandi na bestuur. Ja, want na bestuur, nou maar ze die na bestuur leggen ze aan het uit. Maar poti adin me sare. De ma wasama pot tabaka ook. Ja, maar nou, maar die bezig is check-tori. Oh, samen. Ja, maar die bezig is check-tori hoe dat je niet want. Maar taki, maar nog aan dit op safe de achtste plaats. Want dat is op tori tante je niet. En dan vind je Maar tante Jenny taka sabif en toe. Ja, maar je ziet op staat ook. Dan broek op aan dat. Dus tante Jenny, mi wan leg je wan san uit. Isi te sorang a wan finger tap wan sma. De trafo e sorka tap you want die chasondu. Dus dat die leg uit. En die gaat me gewoon onderzoek. En dan ben je gewoon naar tori. Mooi zo. If je put me naar zevende plaats. If je pot massief. If je put militair zie, dan net aan niks. Dus de man feti wan de man. Positie toch? Jere ja, maar die bif tati, de man smeer oil and gas. Dat die. De man smeer oil and gas. En de man is bij probeer zeer petik ban, zeer staatsolie. Dus nu de man go de man no wakti. Tak dem sani. Ja. Lek de man echago. Maar iemand je tak over oil and gas. Ja. Toch? Dat. We Arki een interview voor me op Tracy. Ja. Toch? Dat man legt het ook toe. Dat hier nog. Ip-up. Leider. En aan enige massa zit dat story, die oil and gas story. Ja. Leider was er nou. Ja. Dat ja toch? Iya wanda yere jaso. Dan nana Sasa Bhaijo Kromo min pichu wantori. De no kan go poti.
Een corruptieve leider, een man die bewijst, een partij die bewijst que batakeren om mi e broka kondere disi. De fichai aigo jama kala daya tekati. Ja. Je verstaan? Dat is een probleem. Ja, want dat je shi tak in grondtapu, abidi grondtapu de mij. Sorry, ook toe taki. If je op een corrupte leider, ik heb zei wanneer na gro je pina. Ja. 100%. Je pina. 100%. Want de moet ik alasani. Buitenlandse mogendheden, konde je buitenlandse mogendheden. Konui. Ja. Teke money yang familie kon kudu. Dan nana Sasa Bhaijo kormanga de jong wan die muska baka. De verpauper wan de sap van dem do. Ja. Isabito. En daarom ik mitaki. Mine lop leider. Wel beleid. Dus dat. Nou, If je beleid bunda met napai baka. Ja. Vierkant. Isabito. Maar o Arki ator va journalist. Dat ook Nanga waman voor Dubai. Ja. Die voor een prudent beleid. Ja. You know, a lot of people wonder how Dubai became a very big, famous and rich city. You see, if you're comparing with Nigeria, listen to this. Nigeria has oil before than Dubai. It's a history. They are more rich than us. They have agriculture, they have mining, they have everything, you name it, they have it. Am I right or wrong? Have it. When you have a true leadership, which we have nothing, but we have everything because we have the right leadership. That's the only thing you need, a right leader for your country, not corruption. That's what brings your country at the top. You don't need anything. We want water, we don't have agriculture, we don't have mining. That's quite interesting. And that's Sheikh Mohammed. Number one, he doesn't know number two, he needs only number one. He says, I don't know, there's no number two in my book. Only number one. Zo. Dat jere. Ja. En ik zou taki. Ja, toch. Suma je pot dape. Je pot Simons dape. Hoe doet dat? Godu sang. Hoe doet dat? En als een man leg uit toe, toch? Ja. Je hebt een leider. Je want boel leider. Ja, maar je sabi de man is die corruption. Ja, Sabi toch? Dan heb je een probleem. En wat hij eerlijk jaren maar zeggen, Gambo. Mina je stond ja. We verzorgen het programma. We leggen uit. Maar ook toe onleg het op het veld. Ja. Hoe zou volgen dat toch? Weer is af voor. Weer, alle is aan het toe toch? Ja toch. Man die het de tori enzovoort. Dat de man die schreef leg bepalen ze uit. Uno etaki. A enige man en daarom vaak mijn acties met dat hier no. Suma yesi lekwa leider zijn naar kondre. No. Tano. Behalve chat. Behalve chat. Toch ben ik samen toch? Jongen, een schijnwerper met zoek of wat Luku jongen. Weet je, dus alle toch dat de man de man dat trouwano de. Nee, trouwano de. Dus- Want alle de man de jompe bari. De man, Mazari ataki, wat duivel die na kondre. Ja. Je verstaan. Dus dat hij. Dus dan, in feite kan de na duivel dat hij, want kon teka kondre abara. Isabi toch? Kan de. Want me bedoel taki. Want alle de man de leg uit. De man een plan. Nee. Terwijl die apartheid VAP op die regeerperiode, volgens dat hij tijdens verkiezing, Ja. dat man presenteert man. Ja. Isabi toch, dat ik dit modu. Terwijl apartheid bedrog zet een falje ja regering. Ja. Dat go broko in etje. Ja. Isabi toch. Dat nou zo. En de man had de mijn kartanje na boom. Ja, want misschien wel misser. Is dat wel misser? Amerika man dat. Misser meer en leg uit no. Wat heb je dat? Openbare werken toe toch? Abe daar EBS toe. Ja toch, maar hij legt uit no van no moment als aan de boen dat je eigenlijk aan man bedankt. Met hij in Luku misser. Alla si pago, de man bedankt je direct. Dus wat sabe go? Abe daar atoso toe. Alla si amafaya. Ala se amafaya. Ja, Mismanagement. met hij op een gegeven moment aan mijn guanga amarok schrijven also. Ja. Mijn guanga. Ja, tek amaro. Dem amarok. Dat die de na die jokot na pe bartaki keura minister af. Meneer. Me kaman Dus kabat. die Luku is sanati, dat met dat jong afvolk fusernaam. Met teguno. Je moest lees voeren, je gebruik je verstaan, want de politie, tegen mij kom. Ager na Moses dat Ja. het nooit wat Weer, gedaan. Is dat wel toch? Ja, de man boom. De man boom. De man na sondu. Nee, de niks. Ja, de man wit. Ja. De man moest weer weti. Ja. Helemaal. Ager like ala de man ati, sa do tori. Ala de man go kerk aan Simons.
Samen. Samen de man go. De man gaat church. Ja, de man gaat church. De man gaat vorm one new ex. Ja, dus hier nou. Ik was maar naar voorganger. Of maar naar priester. Ja. Ik heb die van de man kan de misdienaressen. Ja. Dus alle de man naar visie. Ja. Dan je staat bij je zie. Ja, Arki deng. Arki deng. Dan heb je Luku zijn voeren man. A record. A record. A track record. Helemaal moeilijk. Moeilijk helemaal. Duivel serve vrede. Met Teji. Duivel serve vrede. Ja. Want desan dat hij, na Ja. God forbid, Ja man. hij nog kan doen ding No. tegen een heer volk. Met Teji. Is op zo'n want dat kan niet pina een volk jong. Willen zijn wetens. En op pechie babi of ongoloko. Want je zie dat hij de man is naar willen zijn wetens. Ja. Is dat het toch? Ja. De man golf ook. Kreba kondere. Ja, 100%. Maar je ziet, als ik Gambo liksam taki uno, Sranan San E Psa, we dit jaar, we leggen, maar we gaan op het veld ook toe. Ja. Dan takan een man, ook een burger, Ja. dan Arki sam een burger taki. Samen dat hij tak over een president is. Ja. Dat eigenlijk ga president is one big up. Dat hij met de risk to lose the election, met het gevaar dat hij de aanstaande verkiezing verliest, zet hij het mes erin. Mogelijk omdat er geen andere keus is, maar je moet ballen hebben, je moet durven om. En ja, ik weet de NPS'er zegt dat. If you rock, they connect me. If you rock, they knock me no. Ik vind dat die president ballen heeft om die subsidie af te bouwen. Om te zeggen, Suriname, dit is de prijs van water, dit is de prijs van stroom. En natuurlijk met al die berekeningen die gemaakt moeten worden, daadwerkelijk, we moeten wel de echte prijs betalen en geen subsidie. Ook weer andersom, want dan nou, akantak uno begin subsidieer. Ik vind dat wij allemaal moeten spy als een prijs. En de mensen die dat niet kunnen, daar moet er een systeem voor zijn. En dat laat te lang op zich wachten. Wat zo smijt in een film. Ja, nou Arka man, hoe je het samen legt uit. Een man legt uit ook toe dat hier nou. Nou een president, sabe de voorstaan. Ja. De abba decati dat. A desert. A decati. Fugwa EBS, fugwa waterlijnen, fugwa bepaalde parastatale bedrijven. Dus komt dat aan grofu Leg uit. voor poer de subsidie. Want je leer libi zonder inom libi na subsidie. Nee. If je liba nga subsidie dat want aki a regering e jinyang. Ja. A regering e sorgi. Maar if je libi zonder subsidie dat want ak na je sorgi serefi. Ja. A regering e jia uku. Ja. Figo uku. Ja. Je is ome fisi wani. Dat. Isabito. Dat. Maar sa de man beji na mooi wefi beleid. Ja. Isaba Ja, fisi ja. dat. Ja, bisa ben. Fisi dat. Dus deze te brengen de kalok to de kopie pa fisi mooi. Het is mooi. Ja fisi mooi gevaarlijk. Je berikan if michisa fisi dis men ja gevaarlijk shoot brengen ja. Ja. Aren pura watera. En onder belle pori de trafisi nyama onder ons. Dus dat. Dat beda beleid van paarse bedrog. Ja. En bepaalde man die ik kon shoot no. Be doe mee toe ara. Altijd. Altijd we doen mee. De man be doe mee toe ara. Altijd. De man gaat doen mee dat de man skop de potador. Altijd de man. Die de man bereikt den doel. Ja. A paarse bedrog skop de potador. Ja. Ja. Je ziet dat de regering die staat hier nou. Hoe moest go je naar IMF? Ja. De regering afesi. Go dat de man leg de IMF op. Ja, 80 miljoen. Je ziet ook dat umpaya slag baga. De regering die zegt nee we go. Natuurlijk een programma moest werken uit. En Sasa je ziet dat als hij go, want nu, pas als het gebeurt dat 61 miljoen. 61 miljoen. 2,5 Ja. miljoen. De man is De bakken. man kies bakken. Dus, als hij go boom alleen, de man bij IMF tageren nog. Als hij waka boom, maar je check als sociaal zijn. Dat zwakjes, dat biedt je toe. Nee, a social tori. Maar dat ik moet in na ukuf sampi toch. Dus dat ook toe. Uit dat ukuf sampi dat pas sociaal na klein die dat toch. Ook toe. Dat nee waka toe. Ja, dat ook toe. Sociale zaak. En dan nog die de wij klagen. Ja. En nog die de wij taki dat sociale zaak moest go doen best want we corruptie dat pe. Monikarta dat die. Monica dat dit zijn boeria helemaal.
Dan de man kost no na president. Maar me kutaka santi de lek fasan de toch. Na PL abop ministerie dat betok. Ja. En dat vakang. Ja. Isabi toch. Wan vrouw bel me op. Ja. A vrouw taki Masar Gambo fa. Ide korosbe fa faya. Mi tak sot faya. A faya fichan. Ja. Mi tak yere no. Takanga mi saya sana probleem fi. If mi no man seti a 1800 jen. Ataki want a yere tak na sociale zaak. Ja. De man de regeling. A eerste anu. Dus Sasa na le kwa kas money. Ja, no? Je moet tori. A eerste anu en eteki. Zo met ik. A man de regeling. A 1800 G. Dat de trouwe ka teki. Zo, serieus. Ja. In pai. Fuansan saya recht. Den pai fen. Ja. Na lek fa de man ben nak financiën tuto. Ja. Dus Sasa is een beproefsysteem. Maar hier no. Maar Sampi die scherp zo. Sampi dan een huur. Ja. Een vrouw huur. Ja. Je mag scherp zo. Je mag ook onderzoeken zijn toch. De durf. En ik was aan fout. Daar moest man Mickey Barry. De Mickey Barry tak hier no. Vice-president. Nou man het faya. Zo, a money sociale zaken na portisma monitor. Ja. Mama vindt dat van de 30.000 beschikken aan portisma. Dat hoe dan? Hoe rijmt het? Het rijmt niet. Ja. Is dat het toch? Dus mi feni na Sasa Bhaijo Kromo sabuansani. Tak yere no. Uno meng no asma kostroi kai stong inu ai want dis ano santiera dis na kai ste borgoya ine sipe ego. Dus dat die. En sabu serefi. Is dat het toch? En wansa met ego una flop one leider. Mom loba beleid. Ja. En dat beleid moest doen. Dus maar de bartak de pina in Sernang. Pina in Sernang. Ja. Is dat zo'n tak pina? Pina na tino machari anu gay mofo. Oké. De pina. Is dat het toch? Ja. Toch masar gado be sorgu tak in wan woestijn wan pchi oase de. Ja. Pika go dringi pchi water katiki pchi koupe. Verstaan. Da lastang jaso in Sernang wan vruchtbaar grond. Pe yuka chariu anu gay mofo fi kanyang. Ika klagen taka benzine diri. Ja. Ika bar taka stroom. Minetje subsidie moro. Ika klagen van water taka minetje subsidie. Men nog kan klagen taka ino manchari anu gay mofo. Ja, maar toch moet corrigeren want dat subsidie. Ja. Dus dan zijn er maar puro. Ik zeg 1800. Hoe dek slag dat? Maar daarover gaat het. Maar dat Sampi en consorte pora zijn baka. Dat die, want dat is maar om kiezen. Dat is maar om kiezen. Ja. De nego Luku dati, lek Luku pe a presidente corrigeer de fout die ja de consorte via meki, de je go krutu over dati want ino ma meke moro ino ma du se wan moro, de go corrigeer sociale zaak. Go corrigeer dat. Want jullie assemblee lid. Ja. In checking en in een brokko die one deel, in brokko die assenang volk. Juist. Dan ga je controleren. Ja. En van op boom, dan je Mickey Barry. Mickey Barry. Nee, maar Sampi, denk dat hij we hem niet doorhebben. Ja, Sampi is bezig aan invasie voor te bereiden. Dus volgens mij. Ja. Dus Sernama tegen Sernama. Ja. Nou, dat allemaal je doet. Nou, een invasie Sernama tegen Sernama. Maar En het lukt. nee, wat als ze nou gaan scoren? Bueno, zijn ne woroko. No man, God forbid. Kabatuba. Ja, maar we zijn bij die man. Het draait. Suma meneer tijd. Meneer tijd. Jongen, maat, op Ja, helemaal. Hij bepaalt alles. Ja. En van man dat ayur disi olois et tapu. Hij tapu. Ja, 100%. En dit is mooi, ja bereikt dat na ayur disi olois tapu. Ja. Ja, verstaan. Dus daarom sabu ansani. We taki garantani dat die bij Arki en Luku de prenspari tori. Omdat moest tak des aan is no. Want dat kon voeren. Voor zo bij kotena odo tak atrokkerij. Want u wil niet draaien, maar no we karapje nee. Je verstaan? Ja. Dus dan, maar met takutani en wasanum sabile, van taki ja inserna ino kampina. Ja? Pina na tino machari anu gaimofo. Ja. Maar vidu je best. De trusjani na grond, pranwasani, maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. De sitaki kat naplek, want jaja sarana ma, want jaja sarana uma. De tak ai, met dumina ontwikkelen van kondere. En meneer Mazar dignity Gambo. Ja, Mazar Gambo. Die is zeker. Ja, zie je er al 7 jaar, 8 jaar bezig. Hoe access naar volk. Voor een trouwe dood die op straat. No, dood you kondre Sernang. Want je user weet taki.
je bij trui, je nak tapi borzo, mil op Sranan. I loves you. Dat je tak en je bij wat trui schreef. Maar toch je trouw dat die. Vanuit dat programma die zie, met Axuno, dat trouw dat die op straat en hoor je kondre kring. Met dat grand tangi, toe aan het Lisbon. Get up, stand up for your rights. Pacific, get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life